Openbaring of Genesis. Revelation 19. In na dezen hoorde ik als een groot stem en een groot schaar in den hemel zekkende. Halleluja, de zaligheid, in de heiligheid, in de eer, in de kracht, zie den hier. Onzen God. Want zijn oordelen zijn waarachtig en rechtvaardig, de wil hij de groot gordeeld geeft, die de aard verdorven geeft met gehorerik, en hij het bloed ziener dienaren, van haar hand gewroken geeft. En zij zeiden ten tweeden mal, Halleluja, en haar roek gaat op in alhoevigheid. In de weer in 20 oude linken, in de weer dieren willen netter, in aanbaden God, die op den troon zat, zekend. Amen, halleluja. In een stem kwam huit den troon, zekend. Luft onzen God, ge al zien dienst nekten in gie, die hem vriest beden klein in groet. En ik hoorde als een stem en groot schaar, en als een stem welle wateren, en als een stem van stek donderslaken. Zekend, halleluja, want de Heer, de almachtig God, geeft als koning geheerst. Laat ons blik zien, in vrucht bedrieven, in hem de heerlijkheid geven. Want de bruiloft des lams is gekomen, in zijn vrouw heeft zichzelf bereid. In haar is gegeven, dat ze bekleed wordt met rein, in blinkend fijn linwaad. Want dit fin linwaad zien de rechtvaardig maken ken der heiligen. En hij zei tot mij, schrijf, zal ik zien zie, die geroepen zien tot het avondmaal van de bruiloft des lams. En hij zei tot mij, die zien de waarachtig worden God. En ik wil netter voorzien woeten, om hem te aanbidden, en hij zeid tot mij, zie, dat hij dat niet doet. Ik ben u, mededienstnecht in uwe boederen. Die de getuigenis van Jesus hebben, aanbid God, want de getuigenis van Jesus is de geest der profetie. En ik zag den hemel geopend en ziet een wit paard. In die op hetzelf zat was genaamd getrouw. In waarachtig, en hij oordeelt in woord grie in kerk. In zijn ogen waren als een vlamwoes, en op zijn hoofd waren veel koninklijk hoeden. En hij had een naam geschreven, die niemand wist dan hijzelf. En hij was bekleed met een kleed, dat met bloed gewerfd was. In zijn naam wordt genoemd het woord Gods.
in de heerlijkers in den hemel wolkten, hem op with paden, gekleed met wit in reinfien lienwaad. In wheat zien mond ging in skepswaad, op dat he darmed de heidenen slaan zou, in ki zou gen hoeden met een ik zeven roed. In ki treet den wien persbak van den wien, des torns in der gramskap, des almachtigen gods. In ki heeft op zien kleed in op zien die dezen naam geschreven. Koning der koningen, in heer der heren. In ik zag een enkel, stand in de zon, en hij riep met een groot stem. Zeken tot al de vokellen, die in het midden des hemels vloken. Komt herwaarts, in verkadert u tot het avondmaal des groten gods. Op daar gij iet het vlies der koninken, in het vlies der oversten overdwiezend, in het vlies der sterken, in het vlies der paarden in der kennen, die daarop zitten, in het vlies van al vrieken, in dienst nekten. In kleinen in groten, in ik zag het beest, in de koninken der aard, in hun heerlijkers verkadeerd, om krie te voeren teken hem. Die op het paard zat, in teken zien heerlijkers. In het beest werd gekrepen, in met het zelf de vals, profiet. Die de te kennen, in de teken woordigheid, van het zelf gedaan had, door welk hij verleed had. Die het merkteken van het beest ontwanken hadden. In die des zelfs beeld aanbaden. Die tweezien levend, geworpen in den poel des woers, die met zo verbrand, in de overigen werden gedood met het zwaard des kennen, die op het paard zat, het welk huit zien mond ging, in al de vokellen werden verzadigd van hun vlies.